Hallo. Ik heet Ella. Ik doe de groeten aan mijn moeder, mijn oom en tante, mijn opa en oma en mijn andere opa en oma. Ik doe de groeten aan. En ik doe de groet aan papa. Dag meneer. Papa. Wij zijn 3 wikkels uit Werk met Duurstede. We zijn stapelgek op Lego en we doen de groeten aan heel veel mensen die we kennen. Toch wel van school. Ik ben Casper. Opa. Aan Frank. En ik doe de groetjes aan mijn moeder. En de ouders. Allemaal. Frans Bauer en opa en oma, papa en mama. Aan Vilma. Dag allemaal, wij zitten hier met Frans. Wij doen de groeten aan oma Woef en opa. Nune, Wesley, Kaartje en iedereen van Lego.